Shigiri DJ. Hanel Shinigiri Shinan and Duncan. Oh, Hanel. Ethan Grisel. Ik ging trouwens vating. Louis Valentine, she scholar Gaelic hunam lecha macha Shami. She Sean Mocharich agus Sean Misha. Is Misha dó ruig agus is seo dó bha. Ha féidir na prísnich na céalthaich na coarpis. Is dúr deachnín Jeffreyte ar son bunaigh na coarpis. She scholar Gaelic hunam lecha macha Shami. Femi Shisha votig is Jack ach anish has she nadal a nu Katie. Anson Skull. A mi ti noch er rwy'n gyda tîm y Jera Catchavelli at the fine amach cohaid dal fi Jera yn diachu. Helo, Scolarin. Helo. Efo sy'n rhywun fine amach cohaid Jera yn diachu. Ha. Sian dynia leis yn y foti hyn es moe. Drumroll. Dyn o'ch eich fi gila fi chael. Yay! Hallo, Team Gorum. Hallo. Fel si person fain y fach co hwn o fod i hyn ys mo? Ha. Se. Drumroll. Sheena Grieger. Yeah. Mission dal o bwyd o'ch ei. Haniel. Okay, Sean Diachin. Baby sif Shine oran ag y fod nasianta. Ik weer Jack met Vals Chris. Kom je Dolls Chris a huwelijk kaal. Had me sexy eggs have vis afgewerkt. Hier task weinig Team Garo. Sheena, kim er high fat up hier. Well, of course we can burn meetings from me cursed. Well, yeah. Dat gaat zin maar. Din je wacht kunnen gaan. Wij horen even. Wij doen Wat doe nog even? Dat gaat doen. Ik kijk hier. Ja, als een dag gaat doen trainen. Gewoon mooi. Dit nog geen. Doe nog even. Dan is je toistje die je vaak al. Hey, me gewoon maas en taas en dat gaat je spentje. Ga me gewoon meer vlog. Ga me dan een boor nog even. Ha, je gewoon forst nog even een team Atkinson. We trust your dad in task. Just mention, I miss a DI. Stalking wie ik gericht in de grot. Jay kill geen gericht in de grot. I miss a DI. Just mention. Ja, back. Ik was just van fijne maken en jack nakken. Kerst. Zijn taskakken. Die kiege en bier tradition de nisho. Google. Oh, zo bijtje er zo'n jeever stakken. Stakken wie bij maken machine. Zijn je? Kerst, die Berg, haben es Menschen gewählt. Gemacht fändest du echt den kurvörnigen Task-Show. Schä intime Jedi gebaut. Shigiri nog een keer. Let me call it strictly. Station. Haben wir tolletje Easy gewählt, de leinigen en nest steuntjes, han de wortigen en de groenteig. Zijn dinja had dolle maag. Doe nog even kilo wiegel van Team Jedi. Ze scholar Gaelic in het. En mag je showen. Thierry, doe nog eens. Giesje tegen later zegt. Je school ik haal hunnem. Lekker mag je showen. Cheery!